Oud-collega's Marco Kroon. Hij is gek geworden. Goeiedag. Marco Kroon was al niet van onbesproken gedrag meer, maar het wordt alleen maar erger. Vorige maand werd bekend dat hij in 2007 tijdens een geheime missie in Afghanistan een vijand had doodgeschoten. Gisteren nog kwam hij zelf met meer details daarover. Hij was korte tijd ontvoerd geweest door die vijand. Hij kwam hem weer tegen en toen was het dus Kroon of die vijand. Maar verslaggever Olof van Jolen heeft inmiddels oud-collega's van hem gesproken van het Korps Commandotroepen en die schetsen stuk voor stuk een heel ander beeld. Onthutsend. Anders gezegd, die geloven helemaal niks van het verhaal van de oorlogsheld. Want dat is hij nog steeds. 9 jaar geleden kreeg Kroon als eerste militair in ruim 50 jaar de hoogste militaire onderscheiding die we in Nederland hebben. De militaire Willemsorde voor moedig optreden en leiding geven als officier tijdens vuurgevechten in Afghanistan. Een paar jaar later, in 2011, staat Kroon ineens terecht voor drugs- en wapenbezit. Hij wordt niet veroordeeld voor cocaïnebezit, maar uiteindelijk wel voor het bezit van 4 stroomstootwapens. En nu ligt er dus het verhaal op tafel over die ontvoerder, die vijand, die hij heeft doodgeschoten in Uruzgan, waar hij 10 jaar lang zijn mond over heeft gehouden. Vorig jaar is Kroon ermee naar Defensie gegaan en het OM doet nu dus onderzoek. Bij mij in de studio, Olof van Jolen. Olof, welkom. Dat is even de samenvatting in het kort. Jij hebt oud-collega's van Kroon gesproken over dit verhaal, wat daar 10 jaar geleden gebeurd is. En die schetsen gewoon een bizar beeld eigenlijk, hè? Ja, klopt. Ze hebben gewoon moeite met het verhaal zoals het nu naar buiten komt. Ja, aanvankelijk, toen die eerste verklaring kwam, proefde je bij mensen toch nog wel van, nou ja, oké, misschien dat hij niet helemaal volgens de regels heeft geopereerd, maar dat deed hij toch misschien ook in het belang van de missie. Ja, gisteren kwamen er heel veel details bij en dat zijn details waarvan sommige mensen tegen mij zelfs zeiden, het is grotesk. Dit lijkt wel een Rambo-verhaal. Ja, warrig, onzin. Ja. Ook dat. Nou ja, en in feite, hun kritiek zit hem op 2 punten. Ze zeggen van, we weten van niks. Hè? En die commando's werken altijd in kleine groepen. Weten alles van elkaar, delen alles. Dus dan kan het niet zomaar zijn dat iemand zoals hij plotseling een paar uur weg is omdat hij gegijzeld was zonder dat iemand het doorheeft. Ja. Wordt totaal niet herkend in Roosendaal bij de commando's. Mm-hmm. En daarnaast zeggen ze van, als je gewoon kijkt naar hoe wij opereren, hoe onze procedures zijn, daar klopt helemaal niets van hoe dat gegaan zou zijn volgens majoor Kroon. Ja, dat is heel opvallend. En daarmee zeggen ze dus eigenlijk dat hij liegt. Wat zou Kroon daarvoor belang bij kunnen hebben dan, als dat zo is? Dat is natuurlijk heel erg lastig. Kijk, bekend is dat Marco Kroon aan de ene kant wordt gezien als een grote oorlogsheld. Dat is hij ook. Tegelijkertijd is er ook wel een stroming binnen Defensie die toch moeite met hem is blijven houden. Hè? Dat is iemand waar een randje aan zit, dat weten we. Het lijkt wel alsof er van buitenaf ook een beetje aan gewerkt wordt om hem nog verder in de goot te duwen. Ja, maar het raar is, waarom van buitenaf? Hè? Deze verklaring heeft hij zelf afgegeven. Ja. Hij stelt in die verklaring, dat heb ik gedaan doordat er speculaties in de media waren. Ja, dat moet je toch een beetje reëel zien. Het was niet meer dan 1 Twitter-berichtje op de dag ervoor. Dus in die zin, ja, er is misschien een strategie achter, maar welke dat is, is mij ervan nog niet duidelijk. Ik las gisteren meteen ook al van, ik wil heel graag van de daken schreeuwen wat er nou precies gebeurd is, maar dat mag ik niet. Hoe zit dat dan? Nou ja, formeel wat hij doet, de missies die hij heeft gedaan, zijn allemaal vallen onder het staatsgeheim. Het zijn allemaal missies geweest om inlichtingen te vergaren voor de militaire inlichting en veiligheidsdienst. Ja. Dat is echt het spannendste van het spannendste wat de commando's doen. Maar daarvoor geldt dat gewoon geheim moet blijven. Dus ja, dat is in die zin heel lastig, hè, want hij kan inderdaad niet het hele verhaal weergeven. Aan de andere kant is toch wel opvallend dat hij nu best veel vertelt. Als je dan zo in staatsgeheimen denkt, vind ik het opvallend veel wat hij nu allemaal wel meldt. Ja, en daarmee is het dus ook een heel serieus probleem voor Defensie. Ja, kijk, want Marco Kroon, eigenlijk wat er over is gebleven van zijn werk, hè, toen hij onderscheiden werd, was het een operationeel commandant. En hij heeft nog een aantal operationele functies ook gedaan. Dat bleek heel lastig te combineren, zei Defensie, met zijn werk als uithangbord. Ja. Dat is hij, ambassadeur. Dus wat hij nu is vooral ambassadeur, uithangbord. Maar goed, dat is ontzettend lastig om iemand dat te laten doen. Waar toch langzamerhand zijn geloofwaardigheid bladdert af. Hoe gaat dit verder? Want het onderzoek loopt, hè, hoor je dan. Dat is een dooddoener. Nou ja, dat weet ik niet. Maar het is wel een heel lastig onderzoek. Hè, want ook het OM doet helemaal geen mededeling nu over dat onderzoek. Nee. Maar zal logischerwijs gaan praten met zijn directe collega's. De anderen die erbij waren. Wat weten jullie? Nou, kans is groot dat zij ongeveer hetzelfde horen krijgen als wij. Namelijk, we weten er helemaal niks van. Defensie zegt van, er zijn geen stukken, er zijn geen documenten, geen rapportages waaruit iets blijkt. Dus ja, de kans is heel groot dat zo'n justitieel onderzoek dat niet zo heel veel oplevert.
uiteindelijk, waar eindigt het dan mee? Ja, toch met een situatie waarbij hij wellicht aan het werk wil blijven. Maar waarbij Defensie zich misschien wel twee keer achter zijn oren zou krabben. Willen we deze man in deze functie houden? Kan hij die militaire Willemsorde kwijtraken? Dat kan wel, maar dan moet er echt een hele stevige straf worden opgelegd door de strafrechter. En eerlijk gezegd zie ik dat op basis van wat nu allemaal langskomt niet zo heel snel gebeuren. Voorlopig mogen we hem nog wel blijven zien als held, dus wat jou betreft. Nou ja, weet je, Marco Kroon is absoluut een held. Hè? En wat hij gedaan heeft, daar is goed onderzoek naar gedaan. Wat hem die medaille opgeleverd heeft. Dus bedoel, een held blijft hij. En het dubbele aan dit hele verhaal is een beetje dat de meeste helden zijn geen ideale schoonzonen. Hoe graag dat voor het sprookje ook zou zijn. De meeste helden zijn helden omdat het kerels zijn die net dat extra stapje durven te doen in een extreem gevaarlijke situatie. Maar dat combineert wel heel erg lastig met een rol van ceremonieel waarvoor je juist brandschoon moet zijn. Dus dat is een heel ingewikkeld dilemma waar je mee komt. Dank voor je analyse en je uitleg, Olof van Jolen. Ja, tot zover deze video over Marco Kroon. Meer hierover van Olof leest u op telegraaf.nl en ook in de krant van deze vrijdag. Dank voor het kijken. Dag.